De zinnen schijnt weer voor het bedrijf Cadeauvoordeel. Eind augustus baande haar een pand in de Westereen hielendal uit. Maar de onderneming, met een verskaat om wattersgoed en huishoudartikelen, hier al gauw een nijplak bij het winkelcentrum in Damwoudt. Na weken van het werkje is de nieuwe zaak, onder de naam Cadeauvoordeel Max, krekt weer riepen. We gaan met man en macht bezig geweest aan de dagen om hier wat moois van te maken. We hebben zo volop proberen de bestaande Maxwinkel te behouden met het assortiment. En daarnaast hebben we onze cadeauvoordeelwinkel hier zo volop mogelijk implanteerd. De eerste dagen rint het forten dagelijks als een trein op de nieuwe locatie in Damwoudt. En dat vernuivert wiens maar net. Het is sowieso gelukkig wel een winkel die het van zichzelf wel aardig rint. Dus putte verste klant. De winkel bestaat natuurlijk ook al 24 hier in Damwoudt. Dus de meesten weten die er wat te vinden. Maar we zien ook dat de meesten het nieuwe assortiment ook enorm waarderen. Zat het nou lieket, keert Cadeauvoordeel op termien net waarom naar haar oude onderkomen in de Westereen.